Dit is Hedy Weller. Vandaag laat ik je zien hoe je Steam-spellen speelt op iPhone en Android. Ga hiervoor naar de App Store of Play Market. En hier hebben we Steam link nodig. Open het en klik op aan de slag. Indien overeenkomstig zullen alle computers die in de buurt draaien en ja, op het lokale netwerk hier aanwezig zijn. Ja, wij selecteren de computer die wij nodig hebben. Laten we deze eens nemen. Deze getallen voeren wij in op de computer. Er wordt momenteel een snelheidstest uitgevoerd. Klik op OK. Klik op Afspelen. Steam start in de grote afbeeldingsmodus. Hier. Nou, hier kun je beginnen met spelen wat je maar wilt. Dat is alles. Weller was bij je. Geef een like en abonneer je op het kanaal. Dag allemaal.